niet te geloven. Het is bloedheet hier nou. Het buitenzwembad is net open gegaan. Dus we gaan straks lekker poedelen. Nee, het is echt bloedheet. Het is heerlijk hier. Het is, je hoeft niet voor het skiën te gaan, want het wordt een beetje groen boven. Het gaat hartstikke goed. Ik heb het hartstikke naar mijn zin. Heel lekker. Ik voel me heerlijk thuis hier. Het is gezellig. Dus donderdag optreden hier in de tent. Dus ik voel me prima. Heerlijk. Nou, ik heb natuurlijk een al nieuw album gemaakt. Rondje van mij. En daar is Geen meer lach van uitgekomen. Dat is nu al even voorbij. Er is nu een nieuwe single uit. Laat ze me lullen. Met een videoclip vanuit Carré. Dat is erg leuk. En ja, de DVD komt eraan en we zijn met nog een heleboel dingen bezig. Dus ja, ik heb er heel veel zin in. Ja, heerlijk nummer. We hadden in het begin al meteen zaten we te twijfelen of we nou eerst Laat ze me lullen uit zouden brengen of eerst Geen meer lach. We hebben gekozen voor Geen meer lach. Omdat ik wilde ook wel eens een keer een single uit hebben als rustig nummer, een mooi nummer. Had ik eigenlijk nog niet gedaan, echt een ballad. En het blijkt toch wel dat de mensen toch een beetje de gezelligheid zoeken en het feest. Hoewel ik ook vrij veel succes heb gehad met Geen meer lach, hoor. Dat werd goed opgepakt ook. Maar ja, dit is toch meer mijn ding. Je hebt altijd wel mensen die graag willen schrijven voor je. En ik heb natuurlijk Emiel die heeft mij gevraagd, Peter, zullen we samen wat gaan uitbrengen? In samenwerking met CNR, de platenmaatschappij. Ja, Emiel kan schrijven als de beste natuurlijk. Dus ik heb verschrikkelijke mooie nummers gekregen ook van Emiel. En die heeft toch het merendeel van de album op zijn naam staan. Dus ik ben helemaal tevreden.